Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De valkoelen. Pier en Marieke hebben een hut op Polen. Juster ontdutsen ze dat er wat vernield wie. Er hier een oren in de hut west. Waar? Dat weten ze net. Maar om daarachter te komen, gaan ze een diepe valkoelen maken. Vlak voor de deur van de hut. Ze binnen zo benijd om te zien als er geen intrapen is, dat ze je dadelijk uit squallen erheen vliegen. Bingo! Ja, Marieke, daar had hij in zitten. Oh, dat is intrapen. Oh, die had een beste smaak makken. Kom eens, shit. Oh, wat takkend west, tro. Dan had het net een liedje geweest. Geen liedje bij bedoel ik. Zien dat we sporen vinden kunnen. Sporen? Hoe bedoelst? Oordrukken van de squam misschien, of waar weet had in je wel wat verlen. Als die in de koelen vast, kan die echt makkelijk wat uit de bossen vallen. Ik zie niet. Nou, net te hastig. Zo. Hier, binnen dit keer nou drukken. Hier had hij een west met grote squam. En zo. En ek verschillende. Dissen binnen oors als die. Maar dan had Grutte meis geweest. Wat willen die nou met ons hut? Ja, dat weet ik echt net. Maar ze komen hier net weer. We gaan ze mooi te pakken. Ik vind het maar eng. Ik ben blij dat we hier juist net wachten ha. Dat zei ik om eens al. Ze komen nachts. Ja, of je doet hij. Ze kunnen hier echt wel west had doet wij op squallen zitten. Hé, we moeten hier een paken vregen of hij echt wat schoon had. Hij zou hier alle dagen even langskuieren had te zijn. Ik wil eerst naar huis. Ik vind je net leuk meer. Ik vertel dus mem. Oké. Misschien wil je mem paken wel even bellen. Als de band bij Marieke thuiskomen, zit Marieke haar mem aan de telefoon. Ze sjocht zwargelijk en betjut de band dat ze stil zitten neermatten. Dus... Ja... Och. Nou en doe. En ja, een prottepine? Net stikken. Oh... maar waar had hij daar voen dan? Dat werkt toevallig net. Ja, en die had hij eruit halen en de dokter bracht? Oh, dokter bij die thuisvest. En... Oh, van een foto in het ziekenhuis, ja. Nee, nou dan wacht even, dan ging ik maar die mooi. Ja goed, ik zal de band gauw wat te drinken, Jan, en dan kom ik er voeten dadelijk gewoon, hè. Nou, neem eerst maar wat voor de pine. Ik ben dadelijk bij die ontaans, ja? Waar wie dat? Je paken. Paken? Ja, dat is niet wat. Ja, paken die had een ongemak gehad en hij is in een gat vallen en dan had hij de voet kniest en... Oh, die stakker, hij had zo'n pine. Waar is dat gebeurd? Op de Polen. Ja, de kuierde wel als zijder. Ja, en dan wie er niet in een jip gat, dat er oors net wie. Nou, zo'n nuver. Maar ja, dat is erin roegelen. Gelukkig kwam de krek in je longen die de hoen uitliet. En die had hem daar voen en die had hem thuisgebracht. En nou, nog een geluk bij een ongeluk. Ons hier er nou nog lijn. Dan hier wij hem voen. Jim? Nou ja, je moet er zelfs maar wat te drinken krijgen. Er stiet al wat in de keuken. Ik moet nou eerst bepaken naar het ziekenhuis. Dokter wil even een foto maken van de voet om te zien dat hij niet het brutsen had. Nou, ik ga nou dadelijk. Oh, hier mijn paken. Dat mijn paken de groeten? En Bertenskip? Wij brengen je man wel wat lekkers. Nou, dat zeg ik hem zezen. Dat is leer van Jim, ja? Nou, doeg! Doeg! Oeh. Oh, waar je dat nou tocht? Wel een beetje dom van hem. En we hebben hem om ons verteld dat wij een valkoelen maken hien. Hij weer te goed. Zelfs paak is erin trapen. En nog echt ik. Ik hoop je maar dat er niet brutsen had. Ik weet zeker van wol. Wol? Had er wel wat brutsen? Ja. Al uw mooie takken.
Woof!